meisken, joet hier we nog pittige tongerbuien. Maar er komt beter waar aan en voor iedereen die nog op vakantie moet, ik heb goed nice, maar dat is aan zijn bij het fruitsjoch. Eerst nooit waar voor Joen en vannacht. Joen en vannacht hebben we droog waar, we krijgen een skinneloft vanuit het noordwesten. En daardoor wordt het ook wel een frisse nacht. Temperatuur die in een zakje naar een graad of 9 of 10 in het zuidesten bij een zwakke tot matige wind uit het noordwesten. In het waardgebied nog wel een vrij krachtige wind, windkracht 5 en direct dus wat hegere temperaturen tussen de 11 en 13 graden. En dan morgen beginnen we met een skinneloft, blauwe loft en zonneschijn. En daarna krijgen we in de rim van de dag te maken met stapelwolken. Maar ik verwacht je dat het droog blijft. Temperaturen ja, nog een beetje aan de lege kant, een graad of 17, 18. Daarbij zit er een matige wind en die komt uit het noordwesten, krijgt 3 of 4. En dan het goeie nijs, het zomerwaar, het fruitsjoch. Dan komen we bij sneeuw en hebben we een temperatuur nog wel wat aan de lege kant. Maar dat komt helemaal goed. We hebben zonneschijn waar en we zorgen dat die wind op sneeuw nog noordwestelijk is en matig. Maar vanaf snel komt er een zuidwestelijke wind en dan die temperaturen. Snel 21 graden, mendje 23 graden. En zodat het nou zit, dinsdag en woensdag nog hegere temperaturen. En dan hebben we echt zomerzwaar, maar 25 graden, ook in Friesland. Nog een noffelijk, jong, verder.